Het is 5 uur, goeiemiddag en welkom bij Joet. Een 3-jarig jonkje uit Bolzert is slim mishandelen. De pjut is uit zijn huis hellen en in kritieke toestand uit het ziekenhuis in Greens bracht. Zijn mem en haar vriend binnen aanhouden. De helpdiensten krijgen tijdens de melding dat een 3-jarig jonkje uit de tijdrekken is. Als de ambulance bij de wenning aankomt, blijkt hij er slim ontdekt te wezen. Het jonkje werd eerst naar het ziekenhuis in Snits gebracht, maar moet daarna overgebracht worden naar het Universitair Medisch Centrum in Greens. Zijn mem en een orenman die het net te hard is van het jonkje binnen oppakt. In dat onderzoek hebben wij dus tenmiddag hebben we zowel beide personen al aangehouden. Maar wel in de niet verstanden dat de mem bij het jonkje wezen kon. Dat wel, maar wel onder strikte voorwaarden. Het jonkje lijdt nog altijd in zwargelijke toestand op een intensive care in Greens. Wat een oude tjerken of moenen opknappen wil, niemand erbij wezen. Van 1 september al had de provincie 1 miljoen euro subsidie aan Frieske monumenten. De nieuwe regeling werd bekendmaken bij de ingebroekname van moenen Zeldenrust in Dokkum. Die is waar dik 3 ton opknapt. Onder oren met hulp van de provincie. Van 1 september aan leidt er dus ook voor oren yield clear. 35.000 euro per monument. Er is een voorwaarde dat het moet een rijkssubsidie moet eraan bij betrokken zijn of een andere subsidie. Het is nooit alleen maar de subsidie vanuit de provincie. Wij richten ons met name toch op een deel van de kerken, want bij onze kerken is echt een enorme achterstand en de bedragen die daarvoor nodig zijn ook veel groter. Molens gaat het is over het algemeenheid wel redelijk. Jongeren op een Snitswieken worden dit hier stranger in de gaten houden. Dat hadden Koninklijke Wettersport Snits en de gemeente Zuidwest-Friesland bekendmaken. Alleenig wedstrijddeelnemers en orenbelutsenen maaien onder het evenement in de havens van Snits komen. Samen het oerlijst van jongeren Tjingi en Wurre. Havenmasters houden met hulp van beveiligers nachtstaffen sjoch. De feesttenten gaat jaren dicht om 1 uur in steeds van 3 uur nachts. Er komen alle jaren zo'n 140.000 bezoekers naar de Snitswieken. 12 van de 4 klooiboksen van de voetbalclub van Oudenboom binnen juist de midden uitbaand. De korpsen van Grauw en Akkerum rukten uit en hebben de brand blust. De klooiboksen staan los van de kantine. Hoe de oorzaak van de brand is nog niet bekend. De politie sluit brandstichting net uit. Een nagelnij smarrig wettensysteem van wettensporters in Snits. Het moet de versmarging van het boetenwetten voorkomen. In de haven van de Haukensleert in Snits is het eerste nieuwe saneemde Jos Smargwetter-systeem in gebroeknaam. Wettersporters kunnen nu bij haar eigen onlist plak het Smargwetter kwijt en hoegen daarom net meer naar één centraal afviersysteem. Het komt echt zo makkelijk oor. Hè? Je loos je het binnen het kwijt en dan een beetje het probleem van oren. Dat is soms wel eens een beetje de mentaliteit. En dat willen we voorkomen. We willen het wetter hier skiën horen in Zuidwest-Friesland. Nou, dit is een pracht van een oplossing. Ook in Heeg wordt het nieuwe afviersysteem in kwarten online. Het systeem kost het zo'n 20.000 euro. Internationale belangstelling van jonge Rinus uit Drachten. Hij staat op de website van een Amerikaanse krant. De vrouw via de internetkranten de Huffington Post schreeuwt door de 41-jarige Rinus Dijkstra. En ik stiet er een link bij als je naar je videoclip op YouTube. Het gaat om het nummer Met Romana op de scooter. Met Romana op de scooter. Eie, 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 eie. Wil een stukje met haar rijden. De krant is net heel positief. Ze schreeuwen over een bizarre muziekvideo. En ik weet de kranten net of de Rinus serieus naam worden mat. Rinus hier jedder al een grote hit op YouTube, maar het nummer Hey Marloes. En dan ben we daar onder waarsverwachting. Het blootjoen in vannacht Rijn en er staat een stormige wind die uit noordwestelijke richting komt. Het is een graad als stretchen. En morgen bloot het droeg, de zinnen komt er zo nou en dan bij en het is morgen 20 graden. En dit weer het nijs in het kwad. Om 6 uur is het weer. Nog een mooie dag verder.